Ik ben nu in het Delta Lab en ik heb zo een afspraak met Jill. En zij is onderzoeker op het gebied van slipdynamica. Eens kijken wat ze te vertellen heeft. Oh. Hallo? Ah, daar is ze. Hey Suzanne, welkom. Hey Jill. De deur is dicht voor de veiligheid. We gaan ook meteen even een labjasje voor je halen. En welkom in het Delta Lab. Dankjewel. Hey, slipdynamica, hè? Wat is dat nou precies? Nou, slip is eigenlijk heel plat gezegd modder. En langs de hele Nederlandse kust, maar ook andere delta's, komt die modder samen met zand voor. En dat is een combinatie van water en kleine kleideeltjes. En we doen hier bij Deltaris onderzoek hoe dat nou eigenlijk beweegt. Want je kan je voorstellen, dat blijft niet stil liggen als er een storm langskomt, maar ook stroming. Dat onderzoeken we hier. Ja. Hier is de labjas. Maar we kunnen ook bouwen met slip. En dat is iets wat we hier zijn aan het onderzoeken. Zullen we gaan kijken? Ja, laten we naar binnen gaan. Nou, hier hebben we een proefopstelling met verschillende bakken met slip. Daar zitten verschillende types in met verschillende waterhoeveelheden. Zoals je ziet, dus die onderste hebben heel veel water en die bovenste vrij weinig. En we kijken hier hoe snel dat slip sterkte opbouwt en hoe sterk dat wordt om mee te kunnen bouwen. Zoals bijvoorbeeld met de meegroeidijk. Maar ik kan me voorstellen dat je niet alleen met deze bakken werkt. Nee, niet alleen met deze bakken, maar dit is ook niet het enige onderzoek wat we doen. Want we doen bijvoorbeeld ook onderzoek naar hoeveel slip zit nou eigenlijk in het water of wat voor een effect heeft dat op de waterkwaliteit en de ecologie. En dat doen we met andere proeven hier bij Deltaris. En een voorbeeld daarvan is te kijken naar wat zijn nou de eigenschappen van het slip. En dat doen we met Saskia. Ik ben benieuwd. Ja, laten we daar gaan kijken. Nou, hier is de ruimte waar Saskia aan het werk is. En Saskia doet met dit apparaat onderzoek naar de grootte van die slipdeeltjes. Dat is een van de eigenschappen. En een groot slipdeeltje dat heeft hele andere eigenschappen dan een kleiner slipdeeltje. Kun je je voorstellen hoe snel dat zo'n slipdeeltje naar de bodem valt. En dit is een foto daarvan. En wat doen jullie dan met al deze kennis? We werken hier samen met overheden, universiteiten, baggeraars, maar ook bijvoorbeeld havens. En deze kennis verzamelen om vervolgens te gebruiken in onze rekenmodellen, waarmee we ook toekomstvoorspellingen maken. Bijvoorbeeld als we aanpassingen maken in de kust of bij havens of het baggeren van materiaal. Super, dankjewel. Ik heb nu een afspraak bij Hilde. Oh ja, dat is via de trap naar boven. Maar voordat je gaat, ik heb hier nog iets voor je. Dit is namelijk voor de opening. Ah, die mag je meenemen. Zou je die straks bij mij bij de uitgang willen zetten? Doe ik. Dankjewel. Fijne dag, doei. Hoi Hilde. Hey, dag Suzanne. Ik heb net Jill gesproken over slipdynamica en het belang van een gezonde bodem. En dat heeft alles met jouw onderzoek te maken, hè? Ja, dat klopt. Want we zijn hier bezig met waterkwaliteit. En water en bodem die zitten vlak bij elkaar in het systeem. Die wisselen stoffen uit. En juist die stoffen die hebben we ook soms te veel in het water. De waterkwaliteit is niet zo goed vaak in Nederland. Ook de Europese normen, daar moeten we ook ons best voor doen om die nog beter te halen. Wij zorgen ervoor dat we uit alle monsters die we uit het veld halen goed bekijken welke stoffen daar nou eigenlijk in zitten. Met methodieken die we in het veld, ook in onze meetrailers hebben. Maar ook hier in het lab met methodieken die al ver doorontwikkeld zijn. Zoals we hier zien, waar Jorin mee bezig is. En wat ben jij precies aan het doen, Jorin? Nou, vandaag zet ik de meting in van een project dat we aan het doen zijn. Waarin we willen kijken naar de reductie van nitraat. En daar hebben we de eerste resultaten al van binnen. En die zijn veelbelovend. Dus dat gaat goed. Mooi. Ja, naast deze al doorontwikkelde methode zijn we ook bezig om nieuwe methoden te ontwikkelen. Samen met onze partners zoals waterschappen, Rijkswaterstaat en andere kennisinstellingen. Om de waterkwaliteit nog beter te kunnen gaan meten. En dus ook zo de informatie voor de beleidsmakers en voor het waterbeheer zo goed mogelijk te krijgen. Zodat zij de goede beslissingen kunnen nemen. Dus hier gebeurt echt de analyse. En waar gebeurt dan het verbeteren? Ja, het verbeteren van de waterkwaliteit zijn we daarmee bezig. Daar staat een experiment voor hier aan de overkant. Oh ja. De natuur is van zichzelf in staat om een aantal stoffen uit het water al te zuiveren. De zelfreinigende werking. Als water vanaf een veld waar de boer bezig is geweest, de bodem intrekt, een bodempassage heeft naar een sloot toe.
dan wordt het al van nature gezuiverd. Waar wij mee bezig zijn, is om te kijken of we met een aantal materialen de natuur kunnen gaan helpen om die zuiverende werking te optimaliseren. En wat doe je dan met die resultaten? Ja, die resultaten van deze experimenten gaan direct terug naar het veld waar we een veldproef aan het doen zijn, samen met een waterschap, om echt daar een grotere bioreactor te bouwen, waar de bodem geholpen wordt om het water te zuiveren. En alle metingen en kennis die delen we met onze partners, de waterschappen, Rijkswaterstaat, ministeries, zodat zij het ook kunnen gebruiken om hun beleid te verbeteren en het waterbeheer zo goed mogelijk te doen. Super, dankjewel. Ik heb nu een afspraak met Koen. Heb je misschien nog een monster voor me voor de opening? Ja, zeker. Er staat hier. Dat is deze. Deze mag jij hebben. Super, wil je die straks bij de uitgang zetten? Ja, ik zorg dat hij daar staat. Dankjewel. Hoi. Ja, hey, tot ziens. Ik heb zo een afspraak bij Koen, maar die werkt in een microbiologisch lab. Dus deze blauwe lapjas gaat uit en ik krijg zo een witte. Hoi Koen. Hey Suzanne, Hey. leuk dat je er bent. Ja, je hebt een witte lapjas voor me, zie Ja, ik. zeker. Die is alvast voor jou. Ik heb van alles gehoord over water en bodem, maar broeikasgas is echt een heel ander verhaal, toch? Nou, is dat eigenlijk wel een ander verhaal? Want ja, eigenlijk komen broeikasgassen uit water en uit bodems. En nou, nu we het daar toch over hebben, ik heb eigenlijk gewoon een experimentje gaande nu in het lab. En daar zijn we nu aan het kijken naar broeikasgasuitstoot uit veen. Vind je het leuk om even mee te komen? Ja, zeker. Nou, wat we eigenlijk nu aan het doen zijn, is we zijn aan het kijken naar de afbraak van veen in een zuurstofloos milieu. En dat is eigenlijk belangrijk, omdat nou ja, CO2 is natuurlijk het bekendste broeikasgas wat Ja. ook uit auto's en zo komt. Of bij het verbranden van fossiele brandstoffen. Alleen als natuur afbreekt zonder zuurstof, dan krijg je een nog veel sterker broeikasgas, methaan. En om dat goed te kunnen onderzoeken hebben we hier de Glovebox. Ja. En daar is mijn collega Nefeli nu aan het werk. Hoi. En wat we hier eigenlijk aan het doen zijn, is veen in een zuurstofloos milieu in een potje stoppen. En dan gaan we eigenlijk kijken van oké, dus wat gebeurt er in de tijd met de hoeveelheid broeikasgas die eruit komt. En waar halen jullie dat veen vandaan? Nou, dat is eigenlijk wel een goede vraag, want dat kan eigenlijk van overal in Nederland zijn. Want we hebben een samenwerking met TNO, Wageningen Environmental Research en het KNMI. En met al die partners kijken we in Nederland vaak naar oké, waar zijn de probleemgebieden bijvoorbeeld, of waar denken we dat we meer onderzoek moeten doen. Nou, en dan kunnen we dat hier in het lab nabootsen. En wat doen jullie eigenlijk met al deze resultaten? Nou, eigenlijk proberen we daar een beter begrip te krijgen van de uitstoot die je bijvoorbeeld krijgt bij bodemdaling, maar ook voor de algehele broeikasgasrapportage van Nederland. Dus zo kunnen we beter inschatten van oké, wat stoten we nou daadwerkelijk uit en wat kun je er eventueel tegen doen. En wat zien we hier? Ja, hier zien we eigenlijk een pantoffeldiertje dat andere bacteriën aan het opeten is. Ja, dus de microscoop is natuurlijk perfect om zoiets in beeld te brengen. En wat we dan verder doen in het microbiologische vlak is eigenlijk dat we met behulp van DNA het onzichtbare ook weer zichtbaar maken. Ja. En daar hebben we eigenlijk meerdere technieken voor. Dus we hebben de PCR, de qPCR en de MinION. En op deze manier kunnen we eigenlijk kijken hoeveel bacteriën of andere micro-organismen zitten er in de bodem. Ja, en welke dat dan zijn. Geweldig. En jullie hebben ook heel veel internationale samenwerkingen. Ja, klopt. We doen eigenlijk mee met heel veel EU-projecten. En ook buiten de EU werken we samen in landen zoals Indonesië en Singapore. Geweldig. Ik ben echt ontzettend veel te weten gekomen. Ik moet alleen nu echt door naar de opening. Heb jij nog een element voor me? Zeker, die heb ik hier. Ah. Alsjeblieft. Geweldig. Dankjewel. Tot de volgende keer. Ja, houdoe. Zo, het laatste element is verzameld. Ik hoop dat er straks iemand is om mij te helpen. Op naar de opening.